Op de P. Ja, hij brandt. Kijk, nou, dit ziet er zeer indrukwekkend uit, kapitein Hagens. Ja, die mannen bij jou aan boord, hè? Die doen het in hun broek nu, hè? Toe! We zijn niet alleen. Hier is de Engelse vloot. Hier. Ja? Ja. De bedoeling was dat hij eigenlijk langs zij kwam. Precies. En dat dan de luiken naar beneden openklapte, zodat er zuurstof bij het vuur kon. Want hij moest natuurlijk flink fikken. Precies met de juiste stuurmanskunst is hij hier terechtgekomen. Ik vind het wel een mooi gezicht, vind je niet? Het ziet er heerlijk uit. Nu gaat hij. Kijk. Oh, dat is gegil aan boord hier. Er is paniek. En de mannen dus op de brander, die woonden achterin. Voorin zat het kruit en anders moest hij tot explosie komen. Ja. Zijn de kruitkamers gevuld? Hiervoor had je de kruitkamer, ja. Hè? Ja. Ik denk dat we zo'n enorme klap krijgen. De ramp is compleet. Dit is Chatham. Gegil. In het klein. Afschuwelijk. Oh, wat was dat? Dat was buskruit. Kijk uit, komt er niet nog zo'n klap? Ja, er zaten kruitkamers. Moet je even kijken hoeveel kanonnen er aan boord staan. We warmen onze handen aan de tranen van de Britten. Vreselijk, hè? Heerlijk. Is dit nu het beeld wat Chatham eigenlijk samenvat? Brandende Engeland? Eigenlijk wel. Gedemoraliseerd. Ja. Het is toch wel zielig voor de modelbouwer die dit ding op Marktplaats had aangeboden en die voor de tv zit en denkt... Dat was mijn vlaggenschip.